We gaan met Henk Kamp praten. U bent minister van Sociale Zaken en Werkgelegenheid. Deze week kwam het Centraal Planbureau met een voorspelling. 90.000 nieuwe werklozen. Verwacht u dat ook eigenlijk? Nou, wat ze gezegd hebben is dat er inderdaad meer werklozen zijn. Maar dat komt niet omdat de mensen ontslagen zijn of gaan worden naar hun verwachting. Maar ze hebben gezegd er komen meer mensen op de arbeidsmarkt. Er zijn oudere mensen die met werken opgehouden waren en die zeggen van we gaan toch weer beginnen. Er zijn ook mensen die niet gewerkt hebben omdat hun partner werkte en genoeg verdiende. Maar nu zeggen we willen toch gaan werken. En er zijn mensen die van de school afkomen. Ja. Dus dat zijn de mensen die extra op de arbeidsmarkt komen. En om die reden is er meer werkloosheid. Juist, en dat is ook dat getal wat het Centraal Planbureau nu noemt, die 90.000. Ja, we hebben de afgelopen 5 maanden, denk ik, zijn er zo'n 90.000 mensen extra op de arbeidsmarkt gekomen. Het aantal banen is gelijk gebleven. En de verwachting voor het volgende jaar is hetzelfde. Weer ongeveer 90.000 mensen extra erbij. En per saldo geen verlies van arbeidsplaatsen. Het wordt een zwaar jaar, hè? Dat zegt iedereen. Dat zult u ook zeggen. 2012 wordt een zwaar jaar. Wij hebben nu een doorkijk naar 2012 en hoe het dan daarna gaat worden. 2013, 14, 15, de rest van deze kabinetsperiode. Dat denken we in de loop van het voorjaar te kunnen horen. Er zijn er misschien 2 mogelijkheden om dat zware jaar voor u tegemoet te treden. Met eventueel nieuwe bezuinigingen en met eventueel nieuwe hervormingen. Ja. Waar ziet u meer ruimte? Bij bezuinigingen of bij hervormingen? Nou, die bezuinigingen en ook een deel van de hervormingen die zitten allemaal in het regering-gedoogakkoord. En daar zijn we nu net mee begonnen om dat uit te voeren. En er komt niet meer bij, zegt u? Die zaken hebben we uitgewerkt, die hebben we allemaal in wetgeving omgezet. Ja. En dat is nu allemaal in procedure door de Tweede Kamer, door de Eerste Kamer. En daarna wordt het gerealiseerd. Ja? Ja, dat is al een enorme ombuiging van 18 miljard die er... Maar dat is misschien niet genoeg, meneer Kamp. Het zou kunnen dat er meer moet komen. Dat zal het komende voorjaar dan blijken. En dan heb je 2 mogelijkheden. Je kunt gaan bezuinigen. En dan de vraag is wanneer ga je bezuinigen, hoeveel ga je bezuinigen. Ja. Het tweede is je kunt ook gaan hervormen. Ja. En als u nou antwoord geeft op de door u opgegooide vragen nu. Hoeveel ga je bezuinigen en waar ga je bezuinigen? Kunt u daar antwoord op geven? Nou, hoeveel kan ik niet zeggen, omdat dat moet blijken. En waar het moet gaan, dat zal dan moeten binnen het regering-gedoogakkoord. Ja. Maar dat zijn de marges die we hebben. Want openbreken, dat ziet u niet gebeuren? Jawel, ik denk dat het denkbaar is dat degenen die het regering-gedoogakkoord hebben gemaakt en die toen de moed hadden om voor 18 miljard om te buigen, die zouden kunnen zeggen op grond van nieuwe informatie van nou, we gaan toch een paar extra dingen doen. En dan zouden zij toe kunnen besluiten. De gedogen wil dat niet, hè? Dat weet ik niet. Het is toch, dat zegt hij tot nu toe, Geert Wilders. Ja, maar hij is toch de PVV, CDA en VVD. Die hebben destijds bij elkaar gezeten. En die zijn tot overeenstemming gekomen over een hele grote opgave. En ik denk dat de opgave die er nu komt toch in ieder geval minder zal zijn dan die ze destijds hadden. Maar welke hervormingen zou u dan, stel dat er een akkoord voor zou komen, het liefst doorvoeren? Nou, wat ik het liefst wil, het gaat erom wat er denkbaar is. Ja, hè? wat is denkbaar? Wat er denkbaar is dat we hebben AOW en pensioenhervormingen doorgevoerd. Het is in theorie denkbaar. Bijvoorbeeld D66 zegt dat je eerder de mensen op hogere leeftijd met pensioen laat gaan. Dat zou denkbaar zijn. Wat zou nog meer denkbaar zijn? Nou, wat ook heel goed denkbaar is dat je wat aan de gezondheidszorg nog meer gaat doen dan we nu al doen. Want die gezondheidszorg, die kosten daarvan lopen verder op. En het is ook denkbaar dat je daar wat aan gaat. Dan denkt u aan een uitdunning van het pakket? Ik weet niet waar je aan moet denken. Ik weet wel dat als je de vooruitzichten ziet voor de gezondheidszorg, mensen worden steeds ouder, er zijn steeds meer oudere mensen, dan lopen de kosten daar snel op. En dan is het logisch dat je daarnaar kijkt. Maar dan kan je toch weinig anders doen dan in het pakket bezuinigen? Ja, er wordt ook altijd gekeken hoe je het kunt organiseren, hoe je prikkels kunt inbouwen. Dus er zijn verschillende varianten voor mogelijk. De vraag is ook hoe ver je steeds door moet gaan met vernieuwingen doorvoeren, in welk tempo je dat moet doen. Een prikkel zou ook kunnen zijn, misschien, een idee van D66. En ik geloof trouwens ook van uw eigen partij om bijvoorbeeld de WW korter te maken dan nu, maar wel iets omhoog te doen. Ja, dat zijn de andere 2 mogelijkheden die ook denkbaar zijn. Je hebt ook de arbeidsmarkt en je hebt de woningmarkt. Ja. En ziet u dat een mogelijkheid wordt in 2012? Al die dingen zijn mogelijk, maar er zitten natuurlijk ook aan al die dingen even grote bezwaren. Hè? Bijvoorbeeld als je gaat ingrijpen in een woningmarkt op een moment dat de woningmarkt heel slecht is en dat prijzen de neiging hebben om te dalen, ja, dan loop je daarmee risico's. Als je in gaat grijpen in de arbeidsmarkt en je gaat bijvoorbeeld wijzigingen in de WW doorvoeren op een moment dat mensen toch bang zijn dat ze misschien werkloos gaan worden. Die mensen gaan zich afvragen, we hebben al die jaren premie betaald en nu komen wij misschien in beeld als degene die een uitkering moet krijgen. En dan zouden we minder lang een uitkering krijgen. Dus al die hervormingen die hebben grote bezwaren. En daarom is het ook zo dat de enigen die daar beslissingen over kunnen nemen, dat zijn diegenen die uiteindelijk verantwoordelijkheid voor een totaalpakket willen dragen. En dat zijn de coalitiefracties. U durft daar geen voorschot op te nemen zelf? Nou, ik heb niet de bevoegdheid om dat te doen, omdat ik ben ingehuurd om het regeerakkoord
uit te voeren. We kunnen best een beetje filosoferen. Ja, nou, ik heb je genoemd wat mogelijkheden zouden zijn. Er is een keuze tussen bezuinigingen en een keuze tussen hervormingen. Bezuinigingen kun je snel doen, je kunt ze wat later doen. Je kunt ook hervormingen en bezuinigingen een mix van maken. En het laatste is natuurlijk altijd aantrekkelijk. Dat je voor de toekomst aangeeft welke richting je op zou moeten gaan. En dat je daar ook al een concreet begin mee maakt. En daarmee dan ook al enige bezuinigingen realiseert. Ja, en als u zegt van ik wil aangeven welke richting ik op wil gaan... dan zegt u net van je zou je kunnen voorstellen om AOW-leeftijd al wat eerder te verhogen. Hoeveel eerder denkt u dan bijvoorbeeld? Nou, die mogelijkheden die ik heb genoemd, dat zijn de 4 denkbare varianten. Als je praat over de AOW... Ik denk dat wat we nu doen, namelijk een koppeling van de pensioenleeftijd aan de stijgende levensverwachting, dat is het maximale wat we kunnen doen. Alleen de vraag is, wanneer laat je dat ingaan? De afspraak is gemaakt om dat in te laten gaan in 2020. Ik zelf denk dat we daar een akkoord over hebben gesloten. Een moeizaam akkoord, wat net tot stand is gekomen. Ik ben ervoor om daaraan vast te houden. Maar goed, het is een van de denkbare varianten waarover gesproken kan worden. Joep Dome, je woont in Limburg. Ja. Stel, je bent werkloos. Maar je zou in Groningen een baan kunnen vinden. Nou, mijn kantoor van NRC Handelsblad staat in Rotterdam. En ik woon in Limburg, dus dat is al heel ver. Hè? Ja, maar dat kun je natuurlijk elektronisch oplossen. Ja, 1 keer per dag. Nee, ik weet het niet. Ik zou het op dit moment niet doen met kinderen op de school en een partner. Ja, maar goed, dan wordt er bezuinigd op je uitkering. Geen noodzaak. Maar ik kan me wel voorstellen dat als er een noodzaak zou zijn... en de WW wordt nog verder ingekort en er wordt aan beknibbeld... dat je uiteindelijk tot een stap overgaat. Ja. Meneer Kamp, dat is eigenlijk wat u wil. Ja, er wordt natuurlijk heel veel verhuisd. Hè? Werkende mensen die verhuizen aan de lopende band. Dat gebeurt heel veel. Maar er zijn de afgelopen 6, 7 jaar zijn er, ik geloof 350.000 mensen uit Oost-Europa naar Nederland toe verhuisd. Dus door werkende mensen wordt heel veel verhuisd. En ik denk dat als je een uitkering hebt en je kunt werken... Ja, dat je een extra reden hebt om te verhuizen als dat nodig is. Ja, maar Joep Dome geeft al aan, je zit met een gezin... Ja. Met kinderen die aan school gewend zijn en hun eigen kring hebben. Dat doe je niet gauw. Nou, wat je ook niet gauw doet, is dat je aan de kant blijft staan met een uitkering. Dat je afhankelijk bent. Dat is uw kant van de zaak, maar ik schets nu even de andere kant. Ja. De sociale bezwaren die heel diep ingrijpend kunnen zijn... om voor een baan waarvan je ook niet weet hoe lang die duurt... zo'n verhuizing aan te gaan. Maar wat denkt u van al die werkende mensen die ook voortdurend gaan verhuizen? Omdat hun werk vervalt en ze pakken een nieuwe baan en ze verhuizen daarvoor. Wat denkt u van die 350.000 mensen uit Midden- en Oost-Europa... Die helemaal naar een ander land gaan waar ze de taal niet kennen, waar ze niemand kennen? Ik neem aan dat u het niveau van de sociale regelingen in Nederland... niet wil aanpassen aan Oost-Europese standaarden. Ja, maar het zou toch raar zijn dat als wij werk hebben in Nederland... en we hebben mensen die kunnen werken en die met de uitkering aan de kant staan... dat wij zeggen, van, jullie willen niet verhuizen, jullie willen geen afstanden reizen... blijven jullie maar zitten en dan laten we andere mensen het land inkomen om het werk te gaan doen. Hij heeft een vrouw die bij twee verdieners ligt dat natuurlijk wel moeilijk. Want stel, ik word werkloos, mijn vrouw heeft een baan. Ik heb van, u zegt, nou, moet je kijken, Joep, in Groningen is een hele mooie baan voor jou. Ja. En dan, wat doen we dan? Dan gaan we... Dat is natuurlijk helemaal niet moeilijk om in alle gevallen problemen te gaan bedenken. Nee, ik kan die problemen maar er zijn veel gezinnen bedenken. In Nederland waar beide partners een inkomen hebben. Een deel van het inkomen verzorgen. Zeker. Dus daar zit u wel met een probleem, denk ik. Nou ja, ik zit niet met het probleem. De mensen die een uitkering hebben terwijl ze kunnen werken... die zitten met het probleem, namelijk ze moeten zo snel mogelijk werk zien te vinden. En dat kan zijn in de buurt, als dat er is, prachtig. Het kan ook zijn dat je een eind moet rijden, dat is ook mogelijk. Laten we het proberen een beetje concreet te maken. Ja. Dat deden we al een beetje met dit voorbeeld. Ja. Maar je raakt je baan kwijt en ergens anders is er wel werk. Ja. En laten we even voor het gemak, anders wordt het helemaal ingewikkeld. Het is ook nog werk wat een beetje past op het niveau wat je nu doet. Daarvoor moet je verhuizen. Zegt u dan? Nee, wat ik zeg is dat als er werk voor jou is in je eigen land, dan moet je dat werk doen. En natuurlijk ga je eerst kijken naar het werk wat overeenkomt met wat je al gedaan hebt, wat je het leukste vindt. Dan ga je eens kijken naar werk wat misschien wat minder leuk is, maar wat wel te krijgen is. Dan ga je iets verder in je omgeving. Je gaat misschien een half uur rijden, misschien ga je wel een uur rijden. Maar het kan ook zijn dat je journalist bent en dat je in Limburg woont. En dat er een hele mooie journalistieke baan in Groningen is. Ja. En dat je dan denkt, nou, ik ga daar naartoe. Okay. En als je werkt, dan heb je die vrijheid. Doe me dat voorbeeld. Maar als je een uitkering hebt en er is voor jou werk in je eigen land... Ja, dan denk ik dat je naar dat werk toe moet gaan. Maar meneer Kamp, we spelen uw voorbeeld na. In Limburg, ontslagen, door wat dan ook... kunt in Groningen aan de slag bij de Groningse lokale televisie. Ja. Voor een jaar.
Dat is het contract, hè? Want niemand krijgt meteen. Wat doen we eigenlijk met de kinderen? Maar wat u nou doet, is hetzelfde wat velen doen in dit geval. Die gaan allemaal voorbeelden zitten te bedenken waarin het moeilijk is. Mensen met kinderen en een partner. En vervolgens is de conclusie, laat het maar zitten. Nee, maar nu willen we van u weten, wat doen we dan? Dan zou dus de conclusie zijn dat werkende mensen, dat die verhuizen, vinden we heel normaal. Dat mensen door heel Europa naar Nederland reizen om hier te gaan werken, vinden we ook normaal. Maar dat mensen met een uitkering, die dat werk juist nodig hebben om onafhankelijk te zijn, daar zeggen we van, blijf jij maar zitten. We vragen aan u of wat u in uw hoofd heeft, of dat nou in praktische zin makkelijk uitvoerbaar is. Want wat zegt u dan? Zegt u dan, wat ik zeg, de kinderen blijven op school in Limburg voor het eerste jaar? Of wat zegt u dan? Nou, laten we het voorbeeld nemen van een journalist die zit in Groningen. Ja. Die heeft nog nooit werk gehad, dus die heeft een bijstandsuitkering, zit thuis, wel opgeleid, kan geen werk vinden. Dan is er voor hem een mogelijkheid om in Apeldoorn te gaan werken. Dan krijgt hij een contract van een jaar. Ja. Dan denk ik, nou, dan ga je daar maar naartoe. Dan ga je daar maar een jaar werken. En dan doe je erg je best. En daarna krijg je misschien een vast contract. En misschien kun je daarna ook weer naar Groningen terug om daar te gaan werken. Dat is bijna niemand met u oneens. Maar je moet in beweging komen. Jawel, maar het gaat om de praktische problemen. Vaak hebben mensen een partner. Vaak hebben mensen een werkende partner. Ja. En wat gebeurt er met die werkende partner? Moet hij dan mee of moet hij daar blijven? Nou, kinderen die op school zitten, hoe ziet u dat? Nou kijk, als je een werkende partner hebt, dan kom je al niet voor een bijstandsuitkering in aanmerking. Dus dan is dat al niet aan de orde. Als je een WW-uitkering hebt, een WW-uitkering houdt in dat je dat geld krijgt zolang je het nodig hebt. Ja. Maar als er ergens voor jou werk is, dan moet je dat gaan doen. Hoe gaat het dan met die partner? U bent minister van Sociale Zaken, dus u moet ook een beetje oog hebben voor de sociale aspecten van zijn voorstel. Maar hoe gaat het nou met de partner van al die mensen die werken? Die moeten daar ook samen over praten. Die moeten een keus maken en zeggen van, nou, ik heb hier werk, jij hebt geen werk, daar ginds kun je werk krijgen. Die hebben een vrijwillige keuze om zo'n verhuizing aan te gaan. Die denken dan, zullen we dat doen, zullen we dat niet doen? En denken dan, ja, dat gaan we doen. Ja. In uw geval gaat het om het korten van een uitkering als ze het niet doen. Ja, natuurlijk. Dat heet een negatieve prikkel. Maar en weet u waarom? Omdat het zo negatief is. Wat is negatief? Die prikkel. U vindt het negatief om mensen die aan de kant staan met een uitkering... Er staat een straf op. Dat is het negatieve. Wat is die straf dan? Verlaging van de uitkering. Ja, maar de straf is... Kijk, die uitkering is er niet zo... Dat is geen recht waarmee je dan achterover kunt leunen en zeggen van... nou, wie maakt me wat? Nee, die uitkering is waar aan andere belastingen voor betalen. Mensen betalen daar belasting voor. Jij krijgt geld zolang je dat nodig hebt. En zodra je het niet meer nodig hebt, dan moet je dat geld niet meer krijgen. Maar dan moet je zelf gaan werken. Ja, dat is de straf. Dat is een negatieve prikkel. U kunt ook proberen een beleid te ontwikkelen... waardoor die mensen in hun eigen omgeving... zonder dat ze huid en haard hoeven te verlaten... een baan kunnen vinden. Ja, Witteman, er zijn in Nederland dus 300.000 mensen uit Midden- en Oost-Europa... die hier allerlei banen vervullen. We hebben 500.000 mensen... De sociale status van Nederlanders vergelijken met de Oost-Europeanen... die op een veel lager niveau zijn begonnen... en die er inderdaad alles voor over hebben om hier beter werk te vinden. Er zijn ook hier vluchtelingen, asielzoekers... maar die Oost-Europeanen die werken hier gewoon tegen de Nederlandse voorwaarden. Die werken gewoon tegen de CAO-bepalingen. En waar het mij om gaat, het is al raar om 300.000 banen die we hebben... die we kunnen laten vervullen door mensen in Nederland... die nu met de uitkering aan de kant staan... om te zeggen, dat doen we niet. Want weet u wat dat kost aan uitkeringsgeld? Ik ben het helemaal met eens dat je alles moet proberen om die vacatures te vervullen. De vraag is alleen, zijn er niet sociale grenzen aan een dergelijk voorstel? En het antwoord is, je bent 4, 5, 6 miljard euro per jaar als samenleving kwijt... om mensen een uitkering te geven, terwijl er eigenlijk wel werk voor hen is. En wat ik nu doe, is zeggen van, het is helemaal niet gek... dat als je werk hebt of je hebt geen werk meer... en je kunt in jouw sfeer kun je geen nieuwe baan krijgen... dan zoek je naar een andere baan. Als dat wat minder interessant werk is, dan moet dat ook gebeuren. Als je enige afstand moet reizen, moet je dat ook gaan doen. Hoe luistert u ernaar? Nou, ik ben heel vaak verhuisd, maar als je dat voorbeeld neemt... dan zegt de minister, ja, jullie zoeken altijd het ene geval enzovoort. Maar wat je omgekeerd, het gaat dan niet specifiek direct om die uitkering. Maar wat je nou ook heel veel pakt, het voorbeeld van Groningen, van die journalist naar Apeldoorn. En die twee verdienstsituaties zijn reëel. Maar ik zie ook heel veel mensen die echt ook in die situatie vinden ze tijdelijk een kamer. En dan komen ze 1 avond per week naar huis of nog een dag thuis werken. Er zijn ook heel veel goede voorbeelden die mensen dus ondanks aan het werk zijn kwijtgeraakt. Dat ze enorm hun best doen. En natuurlijk is dat niet zo'n leuk eerste jaar als je een aantal avonden daar waarschijnlijk in een klein rothotelletje zit of weet ik wat. Ja, niet te veel doen, zegt u eigenlijk. Maar dat vind ik eigenlijk, dat is natuurlijk toch wel een manier die de samenleving flexibeler en beter maakt. En je ziet vaak dat het begint rottig en dan na verloop van tijd zoeken die mensen dat uit. Ja, er mag best dus een beetje een duwtje in zitten. Dus ik begrijp ook wel dat er zielige gevallen kunnen zijn. En dat leidt mij, ik weet niet hoe moeilijk dat is voor de overheid. Maar dan zou ik denken, nou, oké, je bent je baan kwijt. Dan mag je even, dus je hoeft even niet te verhuizen.
Maar dat even duurt niet te lang. En dan, ja, als het dan niet gelukt is, dan, dan moet de schroef erop. Zit er dan nog een leeftijdsgrens trouwens bij Hoe oud ben je dan? het idee? Ja, ik wil het nu heel concreet weten natuurlijk. Nou, weet je, Maar wat denkt u aan? Is dat tot 65 of 67 uiteindelijk die verplichting? Nou, wat ik nu zeg, dat staat allemaal in de wet. Kijk, je hebt mensen met een WW-uitkering en mensen met een bijstandsuitkering. En mensen met een WW-uitkering, daar vragen we van dat ze passende arbeid accepteren. Ook als ze daar een eind voor moeten rijden en ook als ze moeten verhuizen. En wat ik nu wil, is dat... voor mij maakt het geen verschil of je de ene uitkering hebt of de andere. En ik denk dat wat je voor de ene uitkering logisch vindt, moet je ook voor de andere uitkering logisch vinden. Dus wij gaan die tweede uitkering, die bijstandswet, die gaan we aanpassen, zodat daar dezelfde regels voor gelden als voor mensen met een WW-uitkering. Geen leeftijd.